Herdenkingspark Westgaarde in Amsterdam-West omvat een begraafplaats, crematorium, aula, familieaula, uitvaartcentrum en een parkcafé. Dit alles in een groene omgeving. Dit park bestaat sinds 1971 en is toen aangelegd over ruim 40 hectare. Het park kenmerkt zich door de prachtige begroeiing. Het park is inmiddels volwassen geworden. Het is zeer ruim opgezet. Het is toegankelijk voor bezoekers van graven, maar ook voor mensen die hier eigenlijk bij willen wandelen en willen genieten van de natuur. Wat ook bijzonder is, is dat de grafvakken niet direct zichtbaar zijn. Dus dat u eigenlijk kunt genieten van een mooie groene omgeving. Als enige in Nederland is het op dit park toegestaan om naar het grafvak te rijden met de auto. Dus je kunt eigenlijk heel dichtbij komen als u wat slechter per been bent. Het park kenmerkt zich niet alleen door een prachtige groene rustige omgeving, maar ook door verschillende soorten graven en verschillende vormen van gedenken en herdenken rond crematie. Er zijn urnenmuren, urnengraven. Het is ook een hele mooie urnentuin en wat heel bijzonder is, er is een strooiveld wat is aangelegd toen het Ajax-stadion in de Meer werd gesloten. Dus een deel van de grasmat hier naar Westgaarde verplaatst. En dat is een strooiveld wat vooral door Ajax-fans gebruikt wordt om een dierbare te gedenken als die ook Ajax-fan geweest is. Naast het bijzondere Ajax-strooiveld zijn er ook veel voorzieningen voor verschillende culturele groepen. Het uitvaartcentrum beschikt over een speciale bewassingruimte en een gebedsruimte voor islamitische gebedsdiensten en uitvaartdiensten van diverse andere culturen. Ook zijn er speciale islamitische grafvakken en is er een apart deel voor Chinese graven. Het uitvaartcentrum is zeer toegankelijk en multifunctioneel. Hier vindt de dienstverlening betreffende opbaren, rouwbezoek, rituele bewassingen en gebed- en auladiensten plaats. De familiekamer bestaat hier uit twee aparte ruimtes. In één ruimte is de overledene opgebaard en in de andere ruimte kunnen familie en belangstellenden elkaar ontmoeten. Er zijn daarnaast vele mogelijkheden wat betreft opbaring en catering. Herdenkingspark Westgaarde heeft ook een prachtig aulagebouw. Hier kunnen zowel kleine als hele grote groepen terecht. We zijn hier in de familieaula van het aulagebouw Westgaarde. In deze aula is het mogelijk om met een kleine groep mensen van maximaal 15 personen in een hele besloten, intieme sfeer afscheid te nemen van uw dierbaren. U kunt zien dat de stoelopstelling ook anders is dan je meestal ziet in een aula. Ze staan in een kring om de kist heen. Dat betekent dat u heel dicht bij uw dierbaren bent. U mag de tijd hier invullen zoals u dat zelf wilt. U kunt dat doen met muziek. Dan mag u ook zelf de apparatuur bedienen, zoals u dat misschien thuis ook zou doen. U mag hier foto's kijken, met elkaar praten, in gesprek zijn, herinneringen ophalen. Eigenlijk zoals u dat thuis in uw eigen omgeving ook zou doen. Na het samen zijn in de familieaula kunt u het ophalen van herinneringen en nog met elkaar napraten voortzetten in de ruimte die daarvoor bestemd is. En ook die ruimte die kenmerkt zich door een intieme besloten sfeer en een huiskamerachtige uitstraling. Kunt praten na de uitvaart zoals u dat ook thuis zou doen. U kunt gebruik maken van een koffie- en thee-arrangement. Dan kunt u verschillende soorten koffie en thee afnemen met cake of koek, wat u wilt. Als dat minder bij u past en dat u het afscheid anders vorm wilt geven, dan kunt u ook gebruik maken van een lunch-arrangement of een wijn-arrangement met een glaasje wijn en een hapje erbij. U kunt eigenlijk op allerlei manieren vorm geven aan het afscheid zoals dat bij uw dierenpaar past.
Herdenkingspark Westgaarde is vanwege haar zeer gevarieerde aanbod van flora en fauna zeer geliefd bij natuur- en vogelliefhebbers. Tijdens een wandeling over het park komt u ook zeer bijzondere monumenten tegen, waaronder het monument ter nagedachtenis aan de vliegramp in Tenerife. Bezoekers van het park die iets willen eten of drinken kunnen terecht in ons parkcafé. Parkcafé Westgaarde is elke dag geopend tussen 11 en 3 uur in de middag. Tevens zijn hier de sanitaire voorzieningen. Herdenkingspark Westgaarde is uniek door haar ligging, mooie natuur en het complete aanbod van diensten. Wilt u meer informatie over Herdenkingspark Westgaarde en de mogelijkheden die we bieden? Kijk dan op www.pc.nl.